Dit is een boppenslag. Op de fiets naar Harkema. Een paar weken geleden heb ik een belletje gekregen van de burgerfietsen om een e-bike te krijgen van hun. Nu heb ik een fiets gekregen om naar mijn stage te gaan lopen in Foutrum. Ik ben heel blij mee hier. Echt waar. Ik denk, die man moet eigenlijk een fiets hebben. Dat maakt eigenlijk al terug in. En die weinig dat ik in Burger ben, ik ook. Dus ja, ik in de eerste had ik hem wat in de maling nam. En we hebben hem speciaal in green meidje laten voor de boerengreen. En dat leek ons wel leuk en toepasselijk. En hij had nog een wat Friese pompenbladen op maken. Dus ja, hier is maar in van. Nu een klein beetje mijn doel bereikt met mijn video's op TikTok. En met de Friese cultuur willen laten zien aan iedereen. En nu denk ik dat ik wel mijn doel is aan het bereiken met een buitenlander die meedoet met de Friese cultuur. Op de fiets naar Harkema. Hey Baba, hoe vind je ervan? Hartstikke mooi. Fiets echt niet normaal snel. Ik denk binnen een half uur van Burgum naar Foutrum ga ik dat een half uurtje fietsen. Dan ben ik bij mijn stage bij de boerderij. Op de fiets naar Harkema.